Met iemand naar bed gaan betekent niet dat diegene jou kiest. Zoenen betekent niet dat er een verbintenis is. En elke dag praten betekent niet dat je samen bent. Veel mensen denken dat constant contact gelijk staat aan een relatie. Maar dat is niet altijd het geval. Er zijn mensen die met je praten omdat ze niemand anders hebben. Die met je naar bed gaan om een leegte te vullen of die je opzoeken omdat ze weten dat je altijd beschikbaar zult zijn. Maar dat is geen liefde. Want liefde wordt niet getoond met woorden, noch met berichten, noch met frequentie. Het wordt getoond met consistentie, met intentie, met daden. Want iedereen kan "ik hou van jou" schrijven, maar niet iedereen kan dat volhouden met echte daden. Daarom moet je stoppen met het romantiseren van het oppervlakkig. Stop met geloven dat iemand van je houdt alleen maar omdat hij of zij je zoekt of schrijft. Niet alles wat constant is, is oprecht. En alles wat intens is waar. Leer verder te kijken dan verlangen. Voorbij routine. Voorbij wat dichtbij lijkt. Want liefde draait niet om elke dag praten. Het gaat erom dat er waarheid is als je spreekt. Het gaat niet om samen slapen, maar om samen in vrede te zijn. Het gaat niet om kussen, maar om je uitverkoren voelen. Gewoon pinsen.